kan geen toeval zien dat een uitje met deze spreuk onder het kenteken en ook nog 2 engeltjes achter de achterhoed, dat moet wel bijna het uitje zien van de persoon die doorwoont. Want er stond namelijk ook tegen engeltjes voor, hallo, tegen engeltjes voor de, nou niet alleen voor de ramen, maar ook een gans hoes vol engeltjes. Ik ben mevrouw Louise. Mevrouw Louise is toes, maar is nooit de sleutel in het zoeken. Ik ga even naar Nevers in komen en ik denk, nou, dat is niet fatsoenlijk. Oh, heb je ook in de tussentijd wat fatsoenlijk zaken te doen? Nee, ga niet. Nee. Je ziet mevrouw Louise. Ja. Allereerste vraag. Werd je trouwens bij zien? Ja. Ja. Dat roei uit ik door. Is dat van Ja, dat is van Mina, ja. Ja, eerlijk, daar ben ik zo blij mee, hè. Dat is een Peugeotje, dat is een hemels cadeautje. Och, wat een leuke spreuk. Ja, maar dat is echt zo. Waarom is dat een hemels cadeautje? Nou, ja, ik heb een tijd in mijn leven gehad dat het eigenlijk niet met soort. En op het werk en zo, dat is eigenlijk een lang verhaal. Maar in ieder geval, toen heb ik onze lieve hulp gevraagd. En ja. En de volgende dag stond dat ding op de stoep? Nee, ga niet. Dat hebben we gewoon gekocht. En mijn mensen, ja, die leefden toen nog. En dat was eigenlijk vlak voor zijn niertransplantatie. Dus we hebben een hele tijd apparaat gegaan. En dan zei hij gewoon niet aan zijn botterdoos. Ik zeg, dat is mijn eerste nierauto. Ja. Maar dat was die eerste nierauto? Mine, hè? Ja. Mijn eigen auto. Maar waarom, Louise, was het dan een hemels cadeautje? Omdat op dat moment het gewoon moeilijk was op het werk. Wat van vernieuwingen en nieuwe bazen en nieuwe regels. En ik had uitbreiding van mijn oren gekregen en die kreeg ik niet. En wie ze wel kreeg, toen moest ik over de brug en dat werd toen allemaal niet in autoweg. En nou ja, dat heb ik toen toch gedaan. En ja, het bedrijfsgeld ging toen niet door. En, ik werd bijna emotioneel, want dat is er een ding aan dat tijd, hè, want dat is allemaal goed gekomen, maar allemaal met dat Peugeotje. En toen, ja, toen kreeg ik wel reisgeld ineens. En we moesten daarna voor een gedeelte afbetalen, want dat hadden we ingeruild hè, op een ritmo. En nou ja, toen in ieder geval kreeg ik wel reisgeld. Dat betekende dat ik overal heen moest rijden. Hè. Ik kreeg weer afstanden. En soms weer, als het nodig was, had ik wel het gevoel. Ik voelde me wel toen een beetje getergd. Hè. Maar ik heb er veel van geleerd en ik kreeg die kilometers betaald. Dus ik hier nog geld over. Dus dat was gewoon een hele goede tijd. Ik had extra inkomens, ja. Om een lang verhaal kort te maken. In een hele bewogen periode in die leven was dat die eerste eigen nieuwe autootje. Ja. En daar heeft ze nogal wat kilometers mee weggereden. Want daar hebben ze nog steeds. Ja, maar ik werkte hier in de regio, hè. Dus zoveel reed ik niet. En ja, mijn man is nu in april 20 jaar dood. En toen hadden we daar 10 jaar. En toen lag hij voor in het ziekenhuis. En dan zei er, werd ze weer neer bij mij gelijk. Ik zeg, nee. En een broer van de minst van de maakte de garage uit Kessel, waar we die auto gekocht hebben. En die auto is nu al 10 jaar oud. Dus die kan ik inruilen, want die heeft zo'nzelfde storm, maar dan jonger. Maar ja, mijn man is eigenlijk toen een paar maanden later gestorven. En toen dacht ik even, ik moet misschien naar de garage hebben voor de nieuwe auto. Want mijn man woonde daar, en dat waren de blauwe. Maar ja, op een of andere manier zag hij die engelen die achterop stonden, die engelen. Die zag, blijft toch nog Maria. Hè, weer op die had je toen ook al? Ja, dat is de auto, ja. De eerste is van 92. Maar die 2 engeltjes op de achterhoed, die zitten er ook nog niet lang? Nee, die lang? heb ik later, ja. Oh. Wie mijn man dood was, ze van die engelen gaan verzamelen. Toen zag je open shirt engelen, hè.
heb ik toen aan het hoest van, kijk maar eens, loer met de bellen. Ja, dat is de hamvraag, hè? Ja, Natuurlijk. Louise, wat is dat? Nadat die man is gestorven, Ja. wist ik engeltjes kon verzamelen. Ja, ik heb altijd met engelen gehad. Hè. Ik bedoel, we zijn katholiek opgevoed. Daar hebben ze altijd in de engelen aan de zie. Ja, ik heb daar altijd wat in geloofd. Maar wie mijn man dood was, het Walgelied. Ja, ik bedoel, hij heeft 6 jaar in dierliefde gelegen, is getransplanteerd. Ja. Dus eigenlijk altijd krank geweest. En dan hebben ze natuurlijk momenten als ze en moest werken en voor de kinderen zorgen, dat ze zich wel eens plezier zetten. En dan draaide ik Rudolf Schock met het Walgelied. Hast du over engelen van mij? Nou ja, en wie mijn man dood was. Rudolf Schock, ja. Ja, hast du daar over? Ja, schick toch einde Sumier, hè? En dat hadden we ook eens in Oetvaart. Nou ja, in ieder geval op een of andere manier kwamen die engelen. En ja, namen de kinderen met mee en dan waren het altijd kiek of opa nog engeltjes heet. Stuurs. En ja, ik weet niet wie, maar op een of andere manier logen die daar en kwamen die daar. Ik vond ze gewoon letterlijk. En nou ja, toen gingen we nog allemaal mee en toen kreeg iedereen de door van, oh mam, oma die helpt van engelen, dus daar bracht me een engelke. Nou ja, en zo is het gekomen. Hè. En nu blijven de engelen komen, want ik dacht vanmorgen nacht, als ik nog eens de ogen toemaak en die brengen die allemaal te leven, dan word ik toch geen niet meer alleen. Dat kan ik nooit alleen zien. Ja. Maar dat gaat veel verder dan alleen maar het verzamelen van... Ja, dat gaat nog verder, ja. Het is echt, ja. Die komen op die paard. Die komen ook op mijn paard. Ja, maar goed, ik geloof ook wel in engelen. Hè. Ik bedoel, het is toch zo dat wij allemaal engelen kennen zien van de anderen. Hè. Want engelen, die zus doen niet. Die knuffelen niet, die doen niet het soefelen niet, die holen geen puinen eruit, die leggen geen stoepen. Engelen hebben mensen nodig en mensen hebben engelen nodig. En daar geloof ik in. En ze komen op mijn weg. Alleen ja, als ik dat uitgebreid leg, dan denken ze soms van ja, die zweven wel. Hè. Ja. Maar nee, ik zweef eigenlijk niet. Ik zweef helemaal niet. Ik sta met 2 benen goed op de grond. Maar ja, ik geloof wel dat we ze nodig hebben, ook zeker in deze tijd. En ja, er gebeuren echt wel hele bijzondere dingen in mijn leven. Ja. Waar ik Zoals? heel dankbaar ben. Ja. Zoals? Ja, nou, op het gekste moment dat ze in me steken komen, steekt net moeilijkheid. Komen ze in het kapelke en daar zit dat net immers. En dan is het soms op de engel mee aangestoord. Dan ga ik door eens even zeer. En het is heel bijzonder, ja. Ja. En dan maak ik een preutje met zo iemand of zo? Ja, een bruidje. En, of soms heb ik ze, daar zien ze veel manieren. En ik heb engelen en die zien ook om door te geven. Ik bedoel, als ik er een keer niet meer ben, dan hebben de kinderen eerst die de engelen allemaal verdeeld hebben. Hè. Dat zien die meer lang vergeten. Zoveel zien het er ook wel tussen, ja. Maar denk je dat die engelen, dat die straks door die kinderen weer geadopteerd weer? Ja, het zien beeldjes hè, die allemaal hebben. Hè. Want ik zit eigenlijk een beetje in de honger. Kijk, deze steekt er een, hè. Ja, nee. Kijk. Maar goed, gewaard van de Peugeot had je. Nou, nee. Ja. Nee, we hadden de engeltjes gezien toen we hier de eerste keer langs reden. En toen dachten we van, we gaan toch even terug, want op dat moment regende het nogal. Ja. En ja, in verband met de ganse coronatoestand is het niet handig als we bij de mensen er binnen gaan, want dan kunnen ze wat dicht op elkaar te staan. Ja. En toen dachten we van, we gaan toch nog even terug, want het regent niet meer zo hard. En toen wilden we de auto wegzetten. En toen zogen we door dat uitje staan met die engeltjes, met onder het kenteken. Dus rij nooit harder dan je beschermengel kan vliegen. Ja, dat is gebeurd. Het is echt zo. Ik heb hem nu pas laten maken. Want ik kreeg natuurlijk, op een gegeven moment was toch die acties van de auto inleveren, dat ze €1000 terugkreeg. Oh ja. Ja. Nou, en toen was deze dus eigenlijk al volgens normale wet de straat uit. Dus een man moest er eens even nadenken. En die kreeg al opmerkingen van, dus als we ieder schip voor 5 liter tanken, hè, want stel je voor dat er... ja. Maar hij bleef... maar het is een gevoel, dat ik iedere keer dat ik nu ook... Ja, hij moet niet richtig starten en ja, dat gaat toch geld kosten. En ik heb de garage inmiddels opgezet. Ik denk dan, wat ik daar van uitspaar, dat kan ik daar niet investeren, want
Ja, ik kon zo gewoon niet weg. Want er zit ook zelfs geen airbags of zo in, hè? Er zit geen, nee, maar bij Loester daar hebben de kinderen achterin gezeten. Ja, hier zitten wel riemen in achter. Hè. Hoeveel kinderen is ze? Ik had 3 dochters. En 3 dochters had ik. En heb ik. Ja, en 4 kleinkinderen. 2 jongens en 2 meisjes. Alleen, ja, mijn man heeft alleen maar het oudste. Dat waren een half jaar wie hij zelf. Dat was de 57, dus ja. Ja, dat is eigenlijk veel te jong. want hij is er al hoe lang Maar ja, niet hij meer. bleef gewoon Engelen sturen. En, ja. Dus dan race ik rond met dat uiteke en dan zoeten die 3 mechjes van die zoeten dan achterin. Ja. Ook wie in Nijmegen ook, hè. Wie getransplanteerd is en dan ook is er een En dan ging stik aardstoting. met de kindjes ging stik. Ja. Ik heb het allemaal gedaan, hè. Ik ben ervaringsdeskundige op heel veel gebied. Ja. Die dochters van die, zien dat ook allemaal engeltjes? Ja, ik denk, dat zien gewoon normale mensen, net wie ik ook, hè. En nou, ik zeg altijd, ik heb door een engelke en door een duvelke. En die 2, de ene zei doet het niet en de engel zei het ding goed nou. Hè. Maar uiteindelijk ben ze zelf verantwoordelijk en neemt ze beslissingen. Dus het is altijd maar de kunst om vrede te hebben met dat engelke, maar ook met dat ploegduvelke. Ja, die 2 kunnen we niet missen, die heb je ongetwijfeld ook. Ja. En zo heb ik een heel leven opgebouwd. Ik heb gewerkt op mijn 60ste. En mijn man was al vanaf 29, 30 jaar dat hij niet meer werkte. Ja, vanwege zijn nieren. Ja, nieren en WO en zo. Ja, en toen ben ik gaan werken, want toen woonden we hier pas. Nou ja, het is een erfelijke ziekte, dus zo neemt ze hier de boel met. Maar goed, we hebben ook humor. Hè. Ik bedoel, ik kan ook nog met de dingen lachen en zolang als ik dat kan, doe ik me niet meer schatten.